Lanti uta odio odi. Ik denk aan de hoe het zou zijn of hoe het was in de tijd van de strijd, de vrijheid nemen. Hoe was het voor die mensen? Het zou niet makkelijk zijn geweest. En dan heb ik over de Marrons, die dus de vrijheid hebben genomen om dan in het binnenland van Suriname te gaan leven. Van de Marrons. Ja, het is voor ons in Nederland is het geen nationale vrijdag, maar ik heb onbewust heb ik in mijn agenda, want in mijn werk moeten wij een jarenplanning maken, en ik heb onbewust de dag van 10-10 heb ik dus in mijn agenda vrijgenomen. Wij hebben het gisteren gevierd op een zondag. En in Suriname is de dag, het kan zijn dat ik dan onbewust, ik ben weer met het onderbewuste bezig, dat ik dan had iets van die dag is Nationale Vrijdag en dit jaar is de eerste keer dat we het vrij hebben, dat ik toch nog in mijn agenda doorhaal van ik neem die vrijheid. Net als wat mijn voorouders hebben gedaan, hun hebben ook die vrijheid genomen. En ik heb dus de vrijheid genomen. Omdat we dus geen vrije dag hier hebben in Nederland, hebben we het gisteren gevierd in Utrecht. Gisteren hebben we het gevierd als de gezagdragers in Nederland, die hebben dat gevierd, die hebben het georganiseerd. De bedoeling was eerst een ontmoetingsdag met familie. En toen hadden we iets van, nee, maar je kan niet deze dag, kan je niet onopgemerkt voorbij laten gaan. Dus vandaar dat wij ook iedereen hebben uitgenodigd van kom maar met ons vieren. Nou, wat ik tegen de mensen in Suriname zou willen zeggen, en dan niet alleen tegen Marrons mensen, maar ook tegen iedereen die hier naar kijkt, is vrijheid hoor je niet te krijgen, maar vrijheid hoor je te nemen. Als je dan in een positie zit, ongeacht wat het ook is, neemt gewoon de vrijheid, net als onze voorouders. We weten wat de geschiedenis is. Daar kunnen we kracht uit putten. Neem de vrijheid. Dat zou ik tegen iedereen willen zeggen. Wat voor situatie je ook zit, als je je daar niet goed bij voelt, probeer dan de vrijheid te nemen. Praat met anderen erover en kijk hoe je vrijheid kan krijgen. Zo, nou, talanti, nou, tapadelifo.